Sesamstraat, Sesamstraat, Sesamstraat. Het is al begonnen hoor, zou wel een beetje opschieten. Laat je speelgoed staan, schuif gezellig aan voor Sesamstraat, voor Sesamstraat. Hey Frank, Liggen we lekker zo, hè? Heerlijk. Ja. We hebben geen zorgen. Ja. He, het is best uit te houden hier. Mooi weertje. Ja. Hey, zit jij wel lekker zo? Zit zalig. Ja? Wil jij even aan mijn bloem zuigen? Nee. Kijk, ik heb nog een stukje appel. Oh, is ook lekker. Doe je mee samen hummen, Frank? Hummen? Ja. Hoe is dat dan? Gewoon zo. Hey, Pino. Hè? Weet je waar jij op lijkt als ik zo schuin naar boven kijk? Nee, moet jij weten. Je lijkt precies op de lucht. Oh? Oh, zo. Nou, je bent net zo blauw als de lucht. En is dat mooi? Tuurlijk, joh. Pino is van hemelsblauw. Dat is me nogal niet leuk, zeg. Oh, mooi. Van hemelsblauw. Ja. Zo blauw als de lucht. Ja. Hé, Frank, zijn we dan ook een beetje broertje? Nou, ik zou het wel zeggen, ja. Ja? Dag, broertje lucht. Leuk, Frank. Ja. Dat wist ik niet. Hé, hey. Hallo, Pino. Is er iets? Stoor ik soms? Deden jullie misschien net een leuk spelletje? En nou is het ineens over. Nou, Innie, het zit zo. Ik was de lucht. De watten? Geen watten. Frank zei, Pino, jij bent zo blauw als de hemel. Oh, hemelsblauw. Oh, ja. Wat mooi, hè? Ja. Wat aardig van Frank om dat te zeggen. Nee, het is ook zo. Kijk maar, Innie. Kijk maar naar de lucht. En dan naar mij. Zelfde kleur. Mooi, hè? Ja. Ja, Pino. Je hebt gelijk. Ja, het is zo. En ik? Wat jij? Nou, wat voor kleur ben ik? Ja, hoezo? Nou, jij bent gewoon van grijs. Ja, hè, grijs. Dat weet ik ook wel. Maar waar lijk ik op? Ja, dat vind ik een beetje moeilijk, want jij bent niet van blauw, dus jij bent de lucht niet. Nee, en, hè? Ja, grijs. Frank, Frankie. Hallo, hier ben ik, ja. Moet je horen, Innie, die we ook ergens op lijken en jij weet het altijd zo goed, hè? Ja. Hallo, Innie-mimimitte. Hallo, Frank. Ja, jij bent zo klein, hè? Kan je niet wat boller maken? Ja, doe maar. Boller? Ja. Zo? Nee, nog een beetje meer. Nog meer? Ja. Ja. Zoiets? Ja, ik geloof dat ik het weet. Ja? Wat dan? Komt het, Innie, komt het? Je bent zo grijs als... Als wat? Als... Nou, als... Als een wolkje. Ja. Hè? Als een wolkje? Ja, een klein regenwolkje wat het mooie weer verpest. Goed, hé, Frank. Hè? Ja. Oh, nou, moe. Nou, dat vind ik gemeen, Frank. Pa, wat ben jij gemeen? Pa! Hé? Wat doe je nou, Frank? Ik doe niks. Ja, maar je hebt de weg gejaagd. Nou, lekker toch? Geen wolkje meer aan de lucht. Ga lekker liggen, gaan we weer verder dromen. Ik lag net zo lekker. Nou, Wil je echt niet van mijn bloem zuigen? Nee. Ze is wel gauw kwaad, hè, Frank?
gaat de zon iedere avond rusten. Dan krijgen we alleen nog licht van de maan en de sterren. Op een keer heb ik de zon eens in de zee zien zakken. Is dat tovenarij? Een andere keer verstopte hij zich achter de bergen. Ik dacht dat hij daar wilde gaan slapen. Ik heb hem gevraagd, waarom gaat u nou weg? Maar hij heeft het niet verstaan. Dus heb ik aan de zonnebloem gevraagd of hij wist waarom de zon elke avond van ons weggaat. De zonnebloem zei dat de zon was weggegaan om zijn licht te geven aan onze vriendjes aan de andere kant van de aarde. Daardoor is het dag bij hun als het bij ons nacht is. Marijke, ik moet naar huis om te eten. Je gaat toch zeker niet fietsen zonder voor- en achterlicht? Het wordt donker. Het is gevaarlijk. Ach wel nee, ik kan alles zien. Maar ziet iedereen jou wel? Oh, wee. Wat is er aan de hand? Je lijkt van streek. Mijn vriendje rijdt in het donker naar huis zonder licht. Ah, dat komt wel goed. Alhoewel. Dit lijkt me weer een zaak voor Selma Duim. Slieper, slipper, slapper, sluim. Verander mij in... Selma Duim! Geen tijd te verliezen. Vooruit! Waar is hij nou? Hij ging vast daarheen. Nee, hij gaat in de richting van de spoorbomen. Vlieg jij naar hem toe. Ik ga hulp halen. Kijk uit. Jopie Vuurvlieg, we hebben je hulp nodig met al je vriendjes. Vlug. We komen al, vrouwtje. Ik roep ze meteen op. Attentie, dit is jullie aanvoerder. Er is een fietser in moeilijkheden. Hij rijdt 's avonds zonder licht. We gaan erop af. Ga op zijn, vrouwtje. Hier komt de hulp. Moet je toch zien, alle vuurvliegjes komen te hulp. Hier spreekt de aanvoerder. Daar is ons doel in het duister. Dalen in duikvlucht. Kijk nou eens. Wat een licht. Wat fijn dat de auto's me nu kunnen zien. Reuze bedankt, hoor. Daaaam! Als mijn vader terug is, dan mag hij ze natuurlijk allemaal een keertje zien. Lex? Ja? Mag de lamp even aan? Natuurlijk, ik denk dat ik ook maar een spelletje ga spelen, want hierna komt toch niks leuks meer. Oh, nee? Nou. Hé. Hey. Stuk. De lamp is stuk, Lex. Heb je nog een lampje? Ja, daar. Pak hem nog eens. Rammelt die? Nee. Hij is niet eens zwart. Nou moet hij het doen. Maar je moet hem goed vastdraaien. Wacht hem even. Wat zouden jullie ervan zeggen wacht als... Wacht even, laat ons even rustig. Dit is typisch mannenwerk. Kijk, mannenwerk! Moet je hun horen? Kijk, hier. Dit moet eruit, die grondplaat. Ja. Dan moeten we eens kijken wat erachter zit, want waarschijnlijk zit daar een paralleldiode. Ja, moeten we even uit de schuur. Neem meteen een tang mee en eventueel een hamer. Oh, wat zijn jullie dom, zeg. Wil een van de heren deze er misschien even insteken? Thank you.
Het is avond. Lisette speelt in de huiskamer. Maar dan zegt mama, het is 7:30. Hup, naar bed, Lisette. Lisette geeft mama een nachtzoen en papa gaat haar naar bed brengen. Ja, Lisette en papa gaan de kamer uit. Ik ga voor, zegt Lisette. En voor papa uit loopt ze de donkere trap op. Papa doet gauw het licht aan op de trap. Uit, roept Lisette, het moet donker zijn. Dus doet papa het licht maar weer uit. Ja. Als ze boven zijn, doet papa de deur van de slaapkamer open. En hij wil het licht aan doen, maar Lisette zegt, nee, ik wil eerst en geen licht aan doen, dommert. Papa begrijpt er niks van. Dat is toch eng in het donker. Dan loopt Lisette de slaapkamer in en ze roept, papa, kom maar kijken. Papa gaat naar Lisette, die in de donkere kamer bij het raam staat. En Lisette zegt, kijk papa, de maan, die kan je zo goed zien joh, maar dan moet het hier wel lekker donker zijn. Kom maar kijken. Samen kijken ze een tijdje naar de maan. En ze vinden het heel mooi. Hey, goed idee hè van Lisette. Hey, moet je straks ook doen. Ja. Eerst naar de maan kijken en dan pas het licht aandoen. Leuk joh. Welterusten.